We zijn hier op het testcentrum van zonnepanelen.net. In ons testcentrum testen we meerdere zonnepanelenmerken op een identieke wijze. We staan op dit moment bij de Conergy panelen. De Conergy panelen zijn sinds 2013 geïnstalleerd in ons testcentrum. Zowel in 2013, 2014 als 2015 zijn Conergy de best presterende zonnepanelen. Ander voordeel van de Conergy panelen is... Ze zijn van een Duitse organisatie, een Duitse GmbH, oftewel een Duitse BV. En daarmee is ook de garantievoorwaarde op Europees niveau goed geregeld. En dat wil zeggen, wat we bij Aziatische partijen vaak zien, en dat is in de afgelopen periode helaas al een aantal keren gebeurd, is dat om wat voor reden trekt zo'n partij zich terug? En dan is de garantieverlening daarmee heel twijfelachtig geworden. Nou, dat zijn natuurlijk een aantal zaken die je vooral niet wilt hebben op het moment dat je een dergelijk merk hebt. En dat is bij Conergy dus gewoon op Europees, Duits, goed geregeld. Dan is er nog een ander voordeel. Als we kijken naar de zonnecellen. We staan hier in dit geval bij de polykristallijn. Dat zijn hele mooie zonnecellen. Het oog wil ook wat op het moment dat de zonnepanelen op het dak geïnstalleerd zijn. Dus als we dit bijvoorbeeld vergelijken. Een hele mooie strakke donkerblauwe egale kleur van de cellen. En als we dat bijvoorbeeld vergelijken met een Yingli, wat kwalitatief ook aardige panelen zijn, dan zien we dat daar toch kleurtechnisch gewoon heel, dat is een hele bonte waarneming van zonnecellen. Ja, het oog wil ook wat. Als we kijken naar de Yingli, dan zit er een enorm kleurverschil. We zien hier donkerblauw, lichtblauw, misschien nog wel donkerder blauw in de zonnecellen. Ja, dat is toch wat enorm van het dak af knalt. En dat is misschien niet het esthetische waar de mensen nou op zoek zijn. Als we kijken naar de Suntec-panelen, dan zien we dat daar ook een heel bont gezelschap aan cellen in te zien is. Een donkerblauwe cel, enorm, waar de kristallen heel goed te zien zijn. In één keer wordt het een stuk lichter en daar weer donker. En dat valt heel erg op een dak.